Dinsdagmiddag is een bootje in de problemen gekomen op de Maas bij Merum. Het lukte de inzittenden van de bootje niet meer om de boot aan de praat te krijgen. En dus dobberde ze een tijdje stuurloos over de Maas. Een boot van de brandweer was snel ter plaatse. De collega-brandweermensen op de kant wisten de brandweerboot naar de goede plaats te dirigeren. De brandweermensen hebben het bootje op slijptouw genomen. Ondertussen was de Roemeense reddingsbrigade ook al onderweg naar het bootje. De brandweer besloot haar tegemoet te varen. Ergens halverwege heeft de reddingsbrigade de reddingsactie overgenomen. Ze hebben het bootje verder verslijpt richting de Weert. Er geen gevaar is nemens geweest, maar de Roemeense hulpdiensten staan voor iedereen klaar, wie klein het probleem ook is.